Ja, een hele goede avond. En welkom bij mijn loopavond. Ik ga lekker richting Roderick toe lopen. Dus vind je deze video alvast leuk? Ik zou zeggen, doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Laat een leuke reactie achter. En doe het belletje en blijf zeker op de hoogte. Hey, er zit wat in mijn zooi, jongens. Opletten. Die haal ik er even uit. Zo. Helemaal alles, jongens. Jammer, joh.
Ja, en dan ben ik dus nu alweer een kwartier onderweg. Een kwartiertje. Dus ik moet nog even. Maar ik heb wel zin in. Ja. En dan nog wel met een hond op een dikke teen. Dus het loopt ook niet helemaal lekker. Maar dat maakt niet uit. Dat mag ik ook niet drukken hoor. Echt niet. Het is gewoon lekker om even lekker te lopen. Lekker mijn mannetje ophalen. Het is wel ongeveer anderhalf à twee uur lopen of zo. Maar dat doe ik anders ook. Yep. Dus ja. Het is mijn succes. Maar als je het hebt gezien, dan heb ik het al gelopen. Ja. Ja, en dan kom je dit dus ook nog een keertje tegen als je onderweg bent. Handig. Yep. Ik ben nu echt aan mijn wandeling begonnen. Het is nu alleen maar heel veel momenteel recht toe, recht aan. Ja. Maar ja, dat heb ik ervoor over. En anders had ik het niet moeten doen, toch? Nee, het is nu net 9:15. Dus ik ben gewoon weer trots op mezelf dat ik dit gewoon ga doen. Ja, en dat na twee hele zware operaties, dan is dit mijn langste wandeling dan even nu zonder honden ooit. Ja, nou niet ooit, maar niet zo ver als ons Leiden. Ik weet ook niet even niet hoeveel kilometer het is, maar daar kom ik zo meteen wel achter. Dus ja, ik heb er gewoon zin in. En Roos is om 11:30 klaar, dus ik doe ook lekker rustig aan. Dus het is namelijk net 9:15, dus ja, ik moet toch wel even mijn energie sparen. Maar dat komt wel goed. Ik heb vertrouwen in mezelf. En als ik dat heb, dan is het heel goed. Ja, nou, het is nu 9:40. En ik ben nu net ongeveer 32 minuten onderweg. Dus ja, ik vind wel dat ik het gewoon heel goed doe. En ik zie al de eerste stoplichten al. En ik heb al het zweet op mijn rug staan. Dus ja, ach ja, het is gewoon mooi. Kijk.
En ik loop dan wel gewoon rustig, maar dat is ook wel goed. Ik hoef geen harde looppas te hebben. Want dat trek ik toch nog niet. Met heel veel vocht in mijn buik. Nee, gewoon lekker rustig. En dan kom ik er niet. We hebben hier een heel mooi klein schattig huisje. Hier. Die zie ik eigenlijk nooit. Heel lief klein schattig huisje. Dus hier vanaf de snelweg niet. Huisje. Huis. Dat zie je echt allemaal niet, hè? De zonnehoek. Hele mooie huisje, ja. Zo'n mooi huisje ook weer, hè. Wauw, verkocht. Ja, ja. Oké, wauw. Met dit huis vind ik het nog het mooiste van allemaal. Dit huis vind ik het nog het mooiste. Dit huis vind ik nog het mooiste van allemaal. Vind ik nog het mooiste. Nou, ik ben een beetje verkleurd, mensen. Maar ik geef jullie even weer een klein update. Het is nu 9:40. En 9:50 ongeveer, 9:05 ben ik weggegaan. Dus ik ben bijna een uur onderweg. Ja. Ja, ja. Dus het gaat lekker. Heerlijk. Dan zeg ik het zelf. Ja. Het is wel een beetje druk, maar dat maakt niet uit. Komt ook wel weer goed.
Maar ik zie wel hele mooie autootjes hier voorbij komen. Die dus, onder andere. Ja. Heel mooi. Maar ik heb wel aan deze kant helemaal groen en aan die kant is de weg. Even lekker een kleine update. Ik ben bijna een uur aan het lopen. Zag ik net. Ik weet al waar ik weer loop. Roderick al wel sowieso gewoon op de hoogte gesteld. Hij vond het gewoon een raar stom idee. Dat ik dus hem zou gaan ophalen. Deels, hè. Hij moet zelf weer rijden. Niet ik. Dus ja. Komt wel weer goed. Dus Oké, het leek wel even of hij op zijn band leeg was en zo. Dus ja. Ja. Ik ben gewoon lekker bezig. Ik ben gewoon trots op mezelf. Ja, waarom niet? Wat gewoon vet en vet bezet, jongens, deze huis. Wat eigenlijk niet eens mag. Ik ben er nog niet eens. En jij zegt dan dat ik al groen heb. Jongen, ik ben gewoon aan het lopen. Hoe moet ik anders? Want als ik wil gaan lopen, dan word ik hier naar doorgestuurd. Want ik ben niet eens op de fiets. Ik kan zeggen, want er komt een auto aan. Ja, maar joh. Zet marsje. Mooi Volvo, jongens. Een hele mooie Volvo. Mag ik weer? Juist, dankjewel. Dit is een mooie. Vond ik leuk, waarom niet? En dat daar, dat is een woning. Ik film al even een beetje door. Dat ik het even jullie kan laten zien. Het waait wel lekker en ik heb heel veel zand in mijn schoenen. Kan van vanochtend nog.
duizenden fietsen. Ja mensen, ik ben gewoon heel goed bezig. Lekker. Ik mag gewoon niet klagen. Kijk, weer een heel mooi schattig huisje. Ik het zo wel. Weer even. En 42,9 hier. Mooi glazen gebouwtje hier. Zorgvilla. Ja. En toen werd het alweer wat donkerder. En ik loop nu dus richting Maaldrift. Yep. Volgens de navigatie moet ik nog ruim een uur lopen. Maar ik weet van mezelf dat ik al veel sneller loop dan een gemiddelde Nederlander. Nou ja, er zijn wel meerdere mensen die sneller kunnen lopen. Maar ik heb dus ook nog pijn in mijn teen. Wat ook niet zo lekker loopt. Dus ja. Ik ben gewoon lekker bezig. En ik heb ook even af en toe contact met Ro. Wat eigenlijk niet mag. Maar maakt niet uit. En met mama. En mama die heeft Jantje van Andermen aan de lijn. Dus Jan, als je dit ziet. Echt weet ik veel. Maar nee. Hey. Te huur. Even erop. Voor mezelf. Maar ja. Heb ik even genoteerd. Ja. Mooi. Dus de groetjes van mij en van Roderick. Ja, nou, ik geef jullie weer een leuke update. Ja, ik loop dus nog steeds. Ja, oh, heb je ze weer. Veel leuk, handig. En dan loop ik hier dus alweer en bij een grote school. Ik wacht wel even met praten. Ja, nou. Dit is dus weer de Britse school in de Netherlands. Ja. Oh, mag je niet eens lopen? Zie ik nu. Mag wel. Oh ja. Ja, maar dit zijn overstekende kinderen of zo. Uitkijken. Ja, oké. Okay. Ik zie het al. Ja, lekker. Ik ben nog steeds onderweg. En volgens mijn NAV ben ik bijna een uur en 40 minuten aan het lopen. Dus ja, ik moet nog even. Thank you.
Hoi camera's. Hoi. Dit is American School of the Hague. Ja, of the Hague. American School of the Hague. Yay! Mensen, ik loop nog steeds. Het is al lekker donker aan het worden. Ik zie de stad al waar Roderick werkt. Nou, ik loop dus hier nu langs. Ja. Yep. Dus dat is leuk. Waarom weet ik niet. Waarom het leuk is. Maar het maakt niet uit. Ze racen hier als gekken. 120 km per uur. En daar mogen ze weer aan. 50. Eerst 70 en dan 50. Oh, dit is wel leuk. En ik moet hier 30 gaan rijden. Wat klopt daar niet aan? Ik loop. Ja. Dat is wel lekker. Heerlijk om een mannetje op te halen. Oké, okay, ja, en dan mag ik wel niet rijden. Doe ik ook niet. No. Ik haal hem wel gewoon gezellig. Ja, ik loop alleen. Die kant op. En dan mag hij weer terugrijden naar huis. Hij heeft lekker rondjes gehad. Ik kan niet meer. Bijna, nog even. Kan je komen? Ja! Tuurlijk kan ik het. Ja. Kijk, wauw. Dit kom ik dan nog tegen, hè? In deze tijd. Wauw. Een beetje een scheur in de weg. Nee, Jamina. En hier komt dus een hele tunnel. Ze is lekker bezig, jongens, hier. Ik ga lekker weer naar de overkant toe lopen, want ik moet naar auto gaan. En zo kom je nog eens een keertje weer een mooie zwaan tegen onderweg. Hi kind. Ja, volgens een naf moet ik dus rond. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Ho, dat is mijn vinger. Focus. Mag wel. Rond 11:30 aankomen. En ik ben er bijna eigenlijk deels. Nou, Hotel Leiden hier aan de overkant. En daar heb je het Haagse Schouw. Ja, alleen jullie kunnen het nou niet goed zien. Loop ik nou wel goed? Volgens mij niet. Volgens mij moet er nog een stukje door. Handig, ik loop fout.
moet hier langs. Hotel Leiden. Ja. Hotel Leiden. Daarom loop ik ook een beetje altijd een beetje tussen zo'n waggelen hier. Nou, ik ga nog niet tot zien. Zo. Lekker fel lampje, jongen. Heerlijk nat. Nou, bruggetje. Ik weet trouwens al meteen hoe hij het beste kan rijden. Rijden, joh. En nou moet ik. Ik zal altijd goed gaan opletten. Volgens mij is het alleen maar rechtdoor. Yep. Is ook handig toch? Nee, maar rechtdoor. Bruggetje over. Ik kan er ook niks aan doen. Helaas. Niet meer. Dan kan ik ook weer. Mensen. En toen had ik weer gelijk groen. Dat is lekker. Toen was ik er bijna. Nog even. Ja. Ik loop dus nu bijna. Nou, net denk ik een uur en 20 minuten. Dus. Een uur en 20 minuten. Ja, hoor mij. 2 uur en 20 minuten, zo buh. Dus kan ongeveer wel kloppen, denk ik zo. Ja. En dit ga ik niet vaker doen, weet ik niet. Dat is wel even lekker. Gewoon even 2,5 uur gewoon alleen maar non-stop doorlopen. Waarom niet? Het is gewoon lekker. Dus ja. En dan ga ik lekker mijn mannetje ophalen. Yay! Ja, nou het is nu 11:15 en ik zie Roos zijn werk al voor mijn neus. Dat is dus leuk. Maar dan moet ik dus zeggen. Ja, niet moet, maar ik ga gewoon zeggen dat hij van niks weet. Even kijken of het lukt om hem dus naar buiten te krijgen. Mijn make-up nog wel nu verrot af hoor, eigenlijk. Ja, we zijn er wel. Is leuk. Ik ben blij. Ik heb het gewoon gehaald, jongens. Ja, heerlijk. Ja, nou, ik ben weer lekker thuis. Samen met Roderick thuis gekomen. Lekker met de auto. Ja, dat is allemaal weer heel snel, hè. In één keer dan zie je in één keer van... Nou, daar heb ik gelopen. Dus toen zei ik ook zo, en wat een klerend is dat, zeg. Want je hebt gelopen, maar een beetje af. Maar zegt zij die van, ik ga lekker nog iets voor je doen. Dus dat is hier lekker aan het doen. Nu, het is nu al 11:17 s'nachts. Dus ja, ik zou zeggen, dank jullie wel weer voor het kijken. En vind je deze vlog wel leuk, ik zou zeggen, doe het belletje aan. En daarnaast heb je abonneren, doe dat dan eventjes. Wil je een stukje daarnaast, heb je een duimpje, doe die dan ook gelijk even aan als je toch al bezig bent. En laat een leuke reactie achter, want sowieso reageren we gewoon terug. Ja. Dus dankjewel voor het kijken naar deze loop-wandel-vlog. En tot de volgende keer.